Dit is Breda, vandaag tweede rit in deze Eneco Tour. Opnieuw een vlakke rit, 180 kilometer door het Brabantse land. Start en finish hier in Breda. Ideale mogelijkheid wederom voor de sprintersploegen. En kon André Greipel zich vandaag revancheren voor de nederlaag van gisteren in Friesland. We kijken naar twee koplopers en die konden eigenlijk meteen al na 10 kilometer vertrekken en peloton liet ze meteen gaan. Eén van beiden komt uit Nederland, uit de ploeg Team Roompot Oranje peloton. Jesper Asselman, wederom 25 jaar uit Wateringen. Gisteren maakte hij ook al deel uit van de kopgroep. En knap dat hij opnieuw erbij zit. En hij heeft de baanrenner, Olympisch baanrenner, maar ook wegrenner Gijs van Hoeken meegenomen van Topsport Vlaanderen. De voorsprong van Asselman van Hoeken is maximaal dik 6 minuten. Maar deze etappe, 4 rondes door en rond Breda, is er eentje voor de sprinters. 15 kilometer voor het eind worden de koplopers dan ook teruggepakt. In de slotfase dan nog 2 valpartijen in het peloton. Eentje op 7,5 kilometer voor de streep en eentje in de absolute finale. Oeh, valpartij. Ai, 2 man daar onderin en nu nog een keer mis. Ja. En leek op opnieuw inhaken op het achterwiel. Zo in de laatste 3 kilometer. Dat zeker. En de vooraan valt dat nog mee. Sieberg die doorrijdt. Ah, wat een lelijke val. Greipel zit nog altijd in de zetel. Wordt goed gelanceerd. Nog altijd niet op volle snelheid. Hofland die moet van ver komen. Nu gaat het dan gebeuren voor de mannen van Lotto Soudal. Greipel moet het dan gaan doen. Wordt er gesprint. Bonen kiest het wiel van Greipel. Daar komt Van Poppel aan de rechterkant van de weg. Maar die moet van ver komen. Greipel moet weer van ver komen. Maar Greipel doet het. Hij doet het nu. André Greipel maakt zijn favoriete rol waar en wint de tweede etappe van de Eneco Tour. Voor de Italiaan Jacopo Guarnieri en de Belg Tom Bonen. De bloemen zijn dus voor de Duitse sprinter. Jesper Asselman verzamelde tijdens zijn lange vlucht genoeg bonificatieseconden en hij is de nieuwe leider in het algemeen klassement. Hij mag morgen starten in de rood-witte leiderstrui. Eneco, die ken ik ook uit Zevenberg. En tot zover. Morgen wederom kansen voor de sprinters. Dan gaan we op weg naar het Belgische land. Gaan we finishen in een beetje traditionele finishplaats van deze Eneco Tour in Ardooien. Tot morgen.